Goeie jongens en welkom bij een bijzonder unpackske. Het is alweer heel lang geleden. Ik heb me net heugen van het verlaatst had dat we steeds dingen hebben. Het is net boosters deze keer. Ik heb een pauperdeck besteld en ik ga nou dit pauperdeck unpacken. Mocht het die niks interesseren, dan zoek ik vooral steeds show dit net. Maar mocht je denken wat voor pauperdeck haal ik nou besteld, beroep vooral even zien. En ja, het is grotendeels Kiamens. Wel mooi verpakt trouwens. Nee, het is net iets wat we ooit eerder in de hoerendekgroep gewoon hadden. Dit is een heel mooi budgetdekje, want ik had het complete dek besteld voor onder 20 euro. Op een PS stapeltjes die ik zelf al had. Maar dat ben ik kaarten die het onder de, nou laten we zeggen, 2-3 euro per stapel binnen. Dan kan je natuurlijk wel heel dure kaarten in pompen, maar ik vind het een moeite net waard. Het voornaamste leuke aan zo'n dek is, als je het koopt en je had er net een volle yield aan spendeerd, dat je net in de bank in de bussen van je stapelt. Ik had bijvoorbeeld wel replay filmpjes zien op YouTube dat wordt de bank wordt bust op dit soort decks. Nou, het is een heel snel reveal, want dat is de eerste kaartje, dus voor al wat voor een R-type dat het is. En het is, Abyss Actor. Pendulum, ik weet het is Pendulum. Waarom Pendulum? Omdat ze heel recent reprint binnen in die nieuwe Legendary Duelist 2 set. Het deck wie eigenlijk al net duwen, maar het is nou nog volle goedkoper, Jan. 3 Chiggy, eigenlijk 3 van alles. Chiggy Secret, 3 Wild Hope, goed kaartje. Je mag even wat buurt lezen, dit is net voor Abyss Actor. Deze heb ik besteld omdat dit een target is voor Fusion Deployment met Dark Magician. Omdat deze kaart Dark Magician list, kan Fusion Deployment zien en Special Dark Magician nu deck waaien. Omdat ik extravagant speel in dat deck, maar ik 15 extra deck Fusion monsters had die part of die Dark Magician listen. En dat kan. Dus ik de reden dat ik een Dark Magician build maken ga van Phantasm Spiral. Maar ja, ik zie je daar nog meer kaarten van die ik bestel, want die kosten geen aars. Twinkle Star, dit is nog recent uitkwam weer uit de Duelist. Dit deck kreeg nog steeds support. De nieuwe link uit Duof. Ten link hier, dat is altijd goed, maar die hele R-type lakt zichzelf in Abyss Actors. Een Navigation, maar die ben ik een keer vergeten te bestellen. En die heb ik nog nodig om hetzelfde deck als de Amulet Dragon een beetje completer te maken. 2 van een fieldspel, het is in principe een searcher, maar je had ik nog een heel janky effect. 2 Abyss Actor Comic Hand. Het grappige hiervan is dat hij een built-in creature swap had. Met een heel vage ability dat het een set Abyss Actor destroyt. Doe juist iets eerst aan dit monster en destroyt er een set Abyss Actor. En dan Abyss Actor set kaart destroyed wordt, dan krijgt het intense plusjes. Hoe de spelkaarten plussen of de setkaarten, een van de weinige spels die ziekest van wie door deze Grave Recursion. Dit is de duurste kaart in het deck nog. Abyss Actor Curtain Razer. Deze waar we vaker spelen omdat hij heel simpel in gebruik is. Als je geen monsters hebt, activeer je Pendulum Scale en Special zelf en is het een gratis fjouwer. En in Abyss Actor zelf krijg je dan natuurlijk nog trollinken naar de link in. Al je plays 2 Secret Abyss Crypt of the Beast King. Dit ding is totaal niet duur als Secret zijnde. En het is echt een prachtig kaartje. In principe site is er gewoon pop voor elke Abyss Actor die het has. Pop een face-up kaart voor elke Abyss Actor die het has. Dus pretty nice het in Pendulum deck, dus ik probeer zo monsters op veld te krijgen. Het is eigenlijk go second. Nog een van de spels, die is net al uitlezen. 2 extra's, eigenlijk in principe ik ben een monster die zichzelf specialt. Sassy Rookie, die zichzelf Protector op Battle en Card Destruction dat er iets special 3 in de deck bij, dus het had wat veel leuke synergies in daar. 2 Superstar, ik als Secret. Wat Superstar doet is op Summer Secret. Of nou, eigenlijk net op Summer, het is een effect dat er Secret, maar hij Secret eigenlijk heel R-type. En in Abyss Actor Evil Heal, ik als Secret, het is gewoon een big boy he out huff. Ik hoop dat ik dit een beetje goed film, maar ik heb mijn camera net helemaal goed zien. De setup is namelijk zo dat wij een heerlijke bovenkom door ze steen hebben met een pak de kaarten op steen te rusten. Dit is het hele filmpje. Dus ja, dit is mijn pauper deck. De stapels die er nou nog in moesten, dat is Allure, Hackball, Pot of Desires. Want ja, er worden
Als je deklijsten van dit online op ziekers, dan wil er kaarten zoals Magician Soul spelen. En die kaart alleen nog al is, nou ja, wat 40, 50 plus. Terwijl het heel dek gewoon eigenlijk net een aas kost. De bedoeling is dat Go Second is. Er komt wat Go Second meuk in hier en daar. Ik kan eventueel laten aan een deklist waan als er ik maar één zich voor interesseert voor dit filmpje. Oors dan dat, dit is mijn nieuwe deck. Ik zit binnenkort even wat sleeven en wat kaarten te bijhuffen en dan geef ik het een keer spelen. Vast leuk. Like, comment, subscribe, belletje, dat soort dingen. Maar ja, Frieske Yu-Gi-Oh! Je weet het. In upload in de 2 maart, dan moet je wel echt subscribe verwijzen. Wil je nog meer content zien, dan heb je weer wat misschien willen, misschien ook wat meer filmpjes komen dat hier. Omdat ik die het ha. Dat wie het van nou, rustig aan en chill.